Met het winterse weer van de afgelopen dagen hopen heel wat mensen dat ze snel het natuurijs op kunnen. In Boven-Leeuwen zijn ze dag en nacht bezig om de ijsbaan bij den Dulper gereed te maken. Ook bij het Druutens Bosje hopen ze dat het nog even flink gaat vriezen. Hier in Boven-Leeuwen zijn ze al sinds zondag bezig om deze ijsbaan aan te leggen. Laagje voor laagje wordt de baan opgebouwd en hopelijk kunnen mensen hier snel het ijs op. We proberen ongeveer elk half uur een laag op te brengen. En dan, zodra de eerste laag weer droog is, gaat de volgende laag er weer op. En dan gaat de hele nacht door. De ijsbaan ligt op het pleintje voor het dorpshuis den Dulper. Voor de echte schaatsliefhebber is het veel te klein. Maar hier hopen ze dat de kinderen woensdag volop kunnen genieten van deze ijsbaan. In Druten hebben ze ook nog de hoop dat er deze week geschaats kan worden. In het Drutens Bosje is de ijsbaan onder water gezet. En inmiddels ligt er een laag ijs, maar deze is nog wel te dun om op te schaatsen. Dus het is nog maar de vraag of het gaat lukken. Ja, het ijs is op het moment 3-4 centimeter dik. Wat er zit in het midden, zit er nog een wak in. En dat wil niet dicht gaan. En dat is lastig natuurlijk. Kijk, het moet wel helemaal dicht zijn. Waterschap Rivierenland heeft recentelijk een waarschuwing afgegeven voor schaatsen op de momenteel ondergelopen uiterwaarden. Hoewel de afnemende waterstanden en de verwachte vorst kunnen leiden tot ijsvorming, benadrukken experts de onbetrouwbaarheid van dit natuurlijke ijs. Als het waterpeil daalt, kan er lucht onder het ijs ontstaan, wat het aanzienlijk verzwakt. Het advies luidt om de natuurlijke ijslagen te vermijden en in plaats daarvan te kiezen voor gecontroleerde omgevingen, zoals opgespoten natuurijsbanen. Kijk, als het door blijft vriezen en dat gat wil dichtgaan, dan zit er die mogelijkheid wel in dat het gaat lukken. Want het is nou wel 3 à 4 centimeter dik. Dus ja, het moet nog een paar centimeter dikker worden natuurlijk. En ja, door blijven vriezen. Flink doorvriezen.